Hartstikke mooi dat je bist, Epke. The day after. Ja. Hoe wie die daar gisteren? Ja, spannende dag wie het. Ik heb gelukkig de laatste dagen voor de finale goede trainingen gehad en dat heb ik wel nodig voor het zelfvertrouwen. Maar ja, juist op de wedstrijd ja, dat wordt toch wel heel spannend en dan realiseert je dan wel weer hoe moeilijk het is om in één keer die oefening goed te doen. Dus nee, de spanning was wel aanwezig. Ja. Wat is nou het meest bijbelevend gisteren? Ja, ik weet het. Ik denk het gevoel van de oefening, dat is een beetje moeilijk te omschrijven, maar er is een bepaald gevoel qua timing, zeg maar. En dat probeer ze in het lichaam in te sliepen, zeg maar, om die wedstrijd goed uit te komen. En ik denk dat gevoel, dat bloed eigenlijk een beetje hing. Dus dat is, ja, ik weet het. Het goede gevoel. Het goede gevoel, ja, dat ik die rechtstuk onder controle heb. Dat hier is de hele oefening eigenlijk, of de hele dag zelfs? Nou, één moment van de oefening even net, dat was het vierde vluchtelement. Toen zit ik even mis met de timing, maar ja, daarbuiten ja, hier zie ik mooi in de slag. En ja, dat is wel echt een lekker gevoel als dat gebeurt tijdens de finale. Ja. Had je die oefening al weer waarom zien? Nee, ik heb nog net volledig waarom zien volgens mij. Nee. Dus je gaat nou even weer waarom naar die oefening. Oké. Nu gaat het komen. Eerst de Cassina. Ja, heel goed. De Kovacs, ja ook goed. Tussen reuzendraai. Komt het volgende element. Let op. Koolman. Ja, en... Ja, kan hij doorgaan? Met kracht gaat hij door. Jawel, hij gaat door. Hij moet nu zijn afsprong gaan komen. Hij moet gaan vliegen. De Flying Dutch, we moeten hoog. Dubbel salto, dubbel schroef. En hij staat weer. Hij staat weer. Jawel. Wat ik begreep, dat is met name dat vierde vluchtelement, hè? Ja. Ziet er spanning in? Hoe ging dat? Nou, ik kwam helemaal als vergeleken met het inturnen wat we in het begin van die dag hier in de wedstrijdhal. Zie ik mij dat eerste vluchtelement ervan, van die combinatie, zie ik nou wat dichter op de stok. En ja, dan wordt die timing ik oors. En ja, dat hiek net goed terug. Dus op het moment dat ik in de lucht zie je toch dat hey, ik zit prima. En Lieke ziet de rechts ook heel dicht op me. Dus ik moest hem opvangen met kromme jerms. En, kan ik er op het podium toch, dat oors hier? Ja, klopt. Die timing is oors. Dus dat is de meest op de wedstrijd, meest alleen even te trainen in de wedstrijdhal. En dat gevoel moest vast houden, want daarna moest ik gewoon in de trainingszaal die inturnbeurtjes dan. En dan, dat is net hetzelfde. Dus het is, ja, dan moest eigenlijk wat houden hoe wie het ik alweer. En dan is dat, ja, nou, dat gevoel inderdaad, wat ik het hier, dat was vast houden. Het gevoel qua timing. Nou ja, en dan zie ik nou, maar dat vluchtelement zit ik even mis. Als je een eigen oefening hoorn, dan komt Hamburgen, dat wie denk ik wel de grootste concurrent voor deze finale. Wat wie een gevoel na je oefening? Toch dus ik heb hem of? Nee, dat wie ik zeker net van het zuren. Dat hij kan winnen en ja, uiteindelijk won ik krek, maar het is hier ook zo omkend. En dat wist ik heel goed op dat moment, dat het zo zat dichtbij kon lussen. Dus nee, ik ben er net zeker van. Op die familie wie er hè? Ja. Als Jelsen en volgens mij wie zelfs de familie aanwezig. Ja, wie er ook bij. Krijg je daar wat van mij, maar de familie die daar, of pas nijdt het iets? Ja, voornamelijk nijdt het eigenlijk. Dus ik ja, wel heel erg druk op het moment van die finale in de tribunes. Maar ik heb inderdaad op een gegeven moment wel een glimp van hen opvangen. Dus ik wist waar ze ongeveer zitten. Maar nee, daar ben ik net echt mee bezig. Het is meer ja, de aanmoediging die nog wel wat binnenkomen voor de oefening. Maar ja, het is gewoon het gevoel dat ze wist dat ze al gaan binnen. En dat is het belangrijkste. Collega Frik Wijma, wie er hier strikt bij, volgde die familie even en daar geven we nou ook even een chat. Dag Famke. Ik vreem jou dat er het nou ken, hè. Nou, ik ben trots op hem, maar dan denk ik, ja, dat is ongelooflijk als het weg is. Had er daar geen goud held, had er dan verlengd? Nee, dat heeft er net. Ik denk dat Epke Sa is dat er denkt, als ik mijn oefening heel goed turnd heb, dan ben ik hartstikke blij. En wat dan de uitkomst is, dat zien we dan. Ah nee, die gaat me even. Stel je voor, het kaart weg.
is gek, maar hij kon zelfs de landing lukte nog, dus hij hier blijkbaar wat oer. En nou kijk er nog, en deze ontbreekt inderdaad nog, dat is weer echt een doel op zich om WK goud te halen. Nou geweldig, nou, je staan hier en dan gewoon goud, geweldig. Het was ongelooflijk hier binnen. Wat een lawaai en wat een druk stond erop. En, nou, zo bijzonder en zo trots dat hij dat dan weer zo laat zien op deze manier. Ciao Brazil, até breve. You're very sympathetic man. Thank you very much. Ja, die familie die leeft echt mooi, dat is duidelijk de Sjen. Hoe belangrijk is die familie voor jou eigenlijk? Ja, heel belangrijk. Ja, dat is net alleen op deze momenten natuurlijk, maar gewoon mijn hele turncarrière is binnen zo onmisbaar geweest. En, ja, op verschillende manieren. Natuurlijk mijn broers en zus als trainingskameraadjes en in het begin ik als voorbeeld. Nou, dat is altijd heel leuk geweest om mij hun te kunnen trainen. En mijn ouders hebben ons natuurlijk altijd ondersteund. En ja, daar ben ik gewoon afhankelijk van. En ik ben heel blij dat zij dat ervoor hebben gehad voor ons. Zonder hun hier het eigenlijk niet slagen? Nee, nooit. Ik ben meerdere factoren geweest afhankelijk van best en familie is er één van. Het is net alleen nog maar schone schijn, dat tinkermeesting vaak misschien wel. Helemaal... Ja. Die gunfactor voor jou is ik verschrikkelijk groot. Krijg je dat mooi? Dat iedereen het iets gunt? Nou ja, de sfeer in de hal weer heel goed. Dat zie ik meteen al terug. Maar de training in het begin van die dag, maar op het moment van de wedstrijd dan hoeft alleen maar de zaal binnen te rennen en er komt al een groot gejuich. En de feels wel dat iedereen achter die steert. In Skaten Media komen nou al verschillende rietjes, hè? Fanny Blankers-Koen, Johan Cruijff, Pieter van der Hogebad en Epke Zonderland. Ja. Die namen dit erbij. Ja. Hoe bizar is dat? Ja, dat is apart. Ja, dat is iets dat helemaal als tijdens die sportcarrière, daar ben je eigenlijk helemaal niet mee bezig. Maar dat soort idolen de vergelijken zichzelf helemaal met mij. Dus dat is wel bijzonder dat het weer dient te horen. En ik wil een compliment. Ja. Hoe zit er zelf in dan? Want ik bedoel, wij kennen Nijsjen, je bent Europees kampioen, wereldkampioen, Olympisch kampioen, dan ben je een gruthiet. Hoe zou je daar zelf dan zien hoor? Ja, net zo. Nee, dat is heel oors. Ja, ik ben gewoon Epke Zonderland zo. En zoals mensen die me goed kennen, ik naar me joggen. En dat beeld van zijn grootheid, ja, ze is in de werkelijkheid natuurlijk net zo. Dus dat is ik naar diezelf. Nee, maar ze is wel. Ja, ze is er dan wel voor oren meesken en dat is wel bijzonder. Rio de Janeiro is vanzelfs nog heel vier fots. Daar is hij nou op rochtje, maar rocht hij dan misschien meer op het team en meer op de meerkamp? Ik zal ongetwijfeld 1 of 2 oorlogstellen erbij moeten trainen om daar als laatste man dus maar een degelijk cijferdel te kunnen zetten. Dus qua trainingsarbeid zal ik daar wat meer in moeten investeren. Kun je daar nou nog wel voor opladen dan? Dat is alles doen. Ja, is dat gewoon wel ophouden? Nee, maar dat is juist zo mooi, dat een naaie uitdaging is. Net op het heegste punt stoppen, dat is niks voor jou. Dus ik wil wel het heegste punt, ja, maar wat is het heegste punt? Ja, Zo van mijn gevoel, dat klinkt goed. Qua prestaties is het vol, volgens mij op rekstok. Maar mijn eigen heegste punt qua niveau heb ik nog net bereikt volgens mij. Ik maak nog steeds progressie, dus dan bloedt het leuk en ik wil graag Sjen hoe 4 kan gaan. We kunnen nog lang van genieten dus. Ik denk het wel. Dankjewel.